Hey, dit is de Puwema Podcast. We zijn terug. In deze aflevering van de podcast, in deze hele korte aflevering van de podcast moet ik zeggen, willen we 2 boeken onder jullie aandacht brengen. Dubbelbloed van Ethica Voorn en De Waterjager. Dubbelbloed is een boek over een vrouw met Surinaamse roots die op zoek is naar haar identiteit. Ze behoort tot 2 etniciteiten. Ze is gemengd, zouden we dat dus hier noemen. En ze wordt dus geconfronteerd onder andere met discriminatie, met het gevoel nergens bij te horen. En naarmate ze ouder wordt, volwassener wordt, meer van het leven ziet, gaat ze ook meer verlangen naar het in contact staan met deze beide delen van haar en haar gemengd zijn. Daar leert ze steeds beter mee omgaan. En door de verschillende avonturen waar ze op gaat en door de verschillende situaties waarmee ze wordt geconfronteerd, nadrukkelijk wordt geconfronteerd met het feit dat ze van 2 etniciteiten tegelijk is. En daar bedenkt ze het woord dubbelbloed voor. Ze voelt zich dus niet half dit of half dat, maar een compleet mens. En daar is het woord dubbelbloed, daar komt de titel van het boek dan ook vandaan. Een heel mooi verhaal over een ontdekkingsreis van zichzelf eigenlijk. Het tweede boek waarvoor ik aandacht wil vragen is dat van Chris Polanen, De Waterjager. De setting van het boek is dus Paramaribo, zoals we die nu kennen, maar dan 3 meter onder water. Wat dus is gebeurd is dat er een dijkbreuk moet hebben plaatsgevonden of something like that. En Paramaribo ligt dus onder water. Er is inmiddels een nieuw Paramaribo gesticht op hoger gelegen grond. Maar in oud Paramaribo zijn er nog mensen. Mensen die gewoon zijn achtergebleven uit pure koppigheid of om andere redenen. Het is een stad vol met hoeren, pooiers, gelukzoekers, goudzoekers, criminelen. Zoeken hun toevlucht. En het is in die chaos dat de broer van Joshua leiding geeft aan eigenlijk de belangrijkste maffiabende die er heerst. Als je dat aan hun zou vragen, zouden ze dat niet zeggen. Ze terroriseren de boel onder het mom dat zij recht en orde handhaven en belastinginners zijn. Maar in principe is het gewoon een groepje terroristen. Joshua komt terug naar Suriname nadat hij dus 20 jaar eerder de stad heeft verlaten om met zijn moeder naar Nederland te verhuizen. En de broer en de vader van dat gezin zijn dus toen achtergebleven. Tegen de tijd dat Joshua terugkeert is de vader al overleden, maar hij weet zijn broer te vinden. En hij wordt dus meegesleurd in de avonturen waar de bende op gaat. Ze belanden in de ene vechtpartij naar de andere. En op een gegeven moment wordt het voor hunzelf erg moeilijk omdat tegen even of nog gevaarlijkere gasten aanlopen. Inhoudelijk, los van al die spanning en sensatie, gaat het boek dus eigenlijk over individuen die zich verbonden heeft aan het verleden en die krampachtig vastklampt aan het verleden en vecht met het overleven elke dag. En dat ontmoedigt en maakt ze tot heel depressieve mensen die nog weinig in de toekomst geloven en zich eigenlijk hebben berust in de chaos die ze omringt, eigenlijk geen uitweg meer zien, de hoop in de toekomst aan het langzaam maar zeker aan het verliezen zijn. En elk van ze gaat er op zijn eigen manier mee om en hoopt antwoord te vinden op de vragen. Elk van ze gaat dus als individu in op de vraag wat voor zin het leven eigenlijk heeft. En dat lees je dus in dit boek. En dat is dus De Waterjager. Heel veel geweld. Heel veel zinloos geweld. Je kan als lezer soms alleen maar je hoofd schudden van hetgeen men elkaar aandoet. En het heeft mij tijdens het lezen moest ik denken
aan de film City of God. Een film over de favelas in Brazilië en het leven van de mensen daar. En qua geweldsniveau of gewelddadigheid vond ik het veel overeenkomen. Of het deed me denken aan die film. Kortom, een heel tof boek. Heel verrassend vanwege die dystopische setting. En zeker een aanrader, zeker een aanrader. Het is de debuutroman van Chris Polanen. En ik moet zeggen dat hij heel goed heeft gedebuteerd. Dat was de Puwema Podcast voor deze keer. Heel kort, zoals ik eerder aangaf. Tot de volgende keer.